Hij is 33 jaar, hikke en toin in Poppenwier, gien in Amsterdam en wordt filmmaker. Joris Hoebe is upcoming en wil het oorst doen. Hij beziekt een nieuwe manier van filmmaking te ontwikkelen, goedkoper en beter. Social media en internet binnen erbij belangrijk en het lijkt dat er goud in handen heeft. Programmamaker Douwe Talma ziet bij hem in de klasse en is benijd naar zijn schoolmaat. Joris Hoebe, Tycho Gernand, Tim Murk. Suitcase Cinema. Suitcase Cinema is een plek voor filmmakers en filmmakers in spe. Het idee is dat je met de inhoud van een koffer eigenlijk een film zou kunnen maken. En in die koffer zit dan een camera, en er zit een laptop, en er zit een geluidssetje en er zit een klein lichtsetje. En het gaat er eigenlijk meer om dat het een soort symbool is voor met beperkingen film maken. En daar dan creatieve oplossingen op verzinnen. De camera loopt. Ik ben Joris Hoebe. Ik heb de Filmacademie gedaan in Amsterdam en ik ben nu gewoon aan het werk als regisseur. Ik ben geboren getogen in het mooie, pittoreske Poppenwier tussen Sneek en Leeuwarden. Ik weet dat ik al vroeg als klein kind al heel lang naar tv kon kijken en ook heel lang naar films. Ik weet nog heel goed dat ik Indiana Jones en The Temple of Doom had gezien en Bambi, dat soort films. Maar daar was ik al meteen heel erg door gebiologeerd. En toen was er een film in Friesland werd die opgenomen voor een verloren soldaat. Ik was toen figurant en eigenlijk werd ik daar verliefd op het filmvak. Maar eerst gaan we even waarom in de tijd naar de filmset van Joris in Doensfilm Val in Amsterdam. Een film met een groot budget. We hebben Joris Hoebe voor het eerst voor de camera. We hangen iemand voor een groen scherm. En later in de film wordt het allemaal vervangen door een heelal en andere visual effects. En daarmee probeer je eigenlijk de kijker mee te nemen naar een wereld die helemaal niet bestaat. En die magie en die illusie, die spreekt mij het meeste aan. Op dit stuit werkt hij vooral als regisseur, maar hij wil wat oors. Hij denkt erover films op een oren wijze te maken, maar minder geld, maar wel met dezelfde kwaliteit als de dure. Ik ben eigenlijk al 20 jaar bezig met filmpjes maken. Dus en dat zijn hele kleine grappige filmpjes. Tot nu de laatste tijd is er een soort professionalisering opgetreden. Dus is het veel meer reclame, videoclips, opdrachtfilms, korte films en nog grotere megalomane plannen. Nou, zeker nu met de recessie en met nieuwe politieke plannen wordt het steeds belangrijker dat we onze eigen manier vinden om onze plannen te financieren. Oké, gestopt. Zijn gestopt, dankjewel. Dat is een flinke collectie, Joris. Ja, dat is een paar jaar opbouwen. En binnenkort dan zijn er gewoon geen dvd's meer waarschijnlijk. Dus dan heb ik er helemaal geen zak meer aan. Wat is nou die favoriet? Ja, ik was al aan het zoeken. Ja, het zijn er heel veel eigenlijk. Maar Hunger is wel echt een meesterlijke film. En oh ja, deze Fight Club
Toen ik een jaar of 16 was, heb ik die gezien in Sneek nog in de kleine bioscoop. En die heeft toen wel echt mijn leven een beetje op zijn kop gezet. Daar zag ik dat je met film opeens echt iets kan vertellen over de maatschappij of zo. Dat ging heel erg over mannen. En ik zat nu toen waarschijnlijk ook zelf in een soort van fase dat ik man moest gaan worden in puberteit. Dus die heeft heel veel voor me betekend. Ik wilde heel graag in film werken. En de Filmacademie staat in Amsterdam. En sowieso is de hele industrie is eigenlijk ingericht op Amsterdam. Dus voor mij was de keuze om naar Amsterdam te gaan heel makkelijk eigenlijk. Er is eigenlijk geen grote verschil denkbaar tussen... daarvoor heb ik nog in Londen gewoond, dus dat was eigenlijk nog groter. En Poppenwier nu, dat is 180 inwoners, dus dat is echt heel klein. Maar eigenlijk gaat het me heel goed af. Ik kan me heel snel aanpassen aan nieuwe omgeving eigenlijk. Wat ik heel fijn vind aan een stad is dat je daar een soort anoniem wordt. Dus dat je echt kan doen wat je wil. En dat is wel het grootste verschil met een klein dorp, dat daar iedereen op je let. Wat op zich ook wel zijn voordelen heeft, maar wat ik toen ik jonger was wel echt als een nadeel heb ervaren. Alles wat je aantrekt bijvoorbeeld is al belangrijk. En hier kan je eigenlijk gewoon doen wat je wil. En die vrijheid is wel heel fijn. Nou, het enige wat ik hier lastig vind is dat ik hier geen horizon heb. Ik zit hier zo tussen twee muren, eigenlijk een huis daar en een huis daar. En je ziet eigenlijk nergens de horizon. En dat is wel iets waar ik achter ben gekomen dat ik dat mis. Ja, hier heb je genoeg horizon. En dat is ook dat is wel heel fijn om te weten waar je naartoe kan of zo. Dus zo nou en dan, als je weer in Friesland bent, dan maak je er wel graag even van genieten. Ja. En de vogeltjes en de stilte. En ja, ik bedoel, dit is eigenlijk de mooiste film die je hebt. Gewoon zo de wolken en de mooie luchten en zo. Hoe wie die jeugdje? Nou, dat was heel rustig en onbezorgd. En veel spelen buiten met vriendjes, voetballen. Ik wist al vrij vroeg dat ik films wilde maken en dan kon ik niet hier blijven. En daarnaast had ik altijd wel de behoefte aan meer van de wereld zien. She's. We binnen intussen zowat een jaar verder. En wat jij er nog beplan bleu, is nou eindelijk concreet worden. Om een alternatief te bieden voor filmmakers in de Nederlandse filmwereld, het Joris het bedrijf Spector oprichten, van Suitcase Cinema het nieuwste concept is. Ik kan het niet langer zo. Ik wil nog een sleutel. Ik heb de sleutel niet. Eigen baas wezen en zelfs bepalen wat je maatje. Dat is nou zijn plan. Nou, we zijn hier op het Rokin, dat is eigenlijk hartje centrum. Hiernaast is de Dam en daar is de Munt. En daar is het Centraal Station. Hier is ons kantoor voor Suitcase Cinema en Spector. Nou, laat maar eens even zien hoe en wat. Nou, eigenlijk beginnen we hier dan. Dit is het hoofdkantoor, of hoofdgedeelte. Dit is ons projectbord, dat mogen jullie allemaal nog niet zien. En dat is dit net alleen nog, ga ik begrijpen? Nee, ik doe het met Tim Murk. Die ken ik sinds dat ik op de Filmacademie zat. Hij op toneelschool Arnhem. En we hebben samen heel veel filmpjes gemaakt. Kut! En ondertussen zijn we met Suitcase Cinema begonnen. Dat zien we daar.
Door de technologische ontwikkelingen In dit digitale tijdperk is in principe iedereen in staat film te maken met de inhoud van een koffer. Een voordeel van voor minder geld iets maken is dat je meer risico kan nemen. En ik weet van mijn ideeën dat die zullen er nooit doorheen komen als ze via de omroep of via de fondsen moeten gaan. Dus het is eigenlijk uit een soort noodzaak geboren, dit idee. een camera, Laptop, licht geluid. en actie. Nu nog een briljant concept. We hebben een website gemaakt en daar wat we daarmee willen bereiken is dat daar heel veel filmmakers zich bij aansluiten. En wij ontwikkelen projecten voor die makers. En we laten ook makers over het hele land filmideeën pitchen. Wat er ook nu heel erg aan de hand is, dat als je naar tv kijkt, dan gaat het bijna altijd over de Randstad. En het zijn altijd makers ook uit de Randstad. En wij willen juist verhalen uit het hele land willen hebben. En zo kunnen we volgens mij met elkaar, met alle Nederlandse makers, of iedereen die maar wil maken, kunnen we aan die filmcultuur werken. Of het nou een comedy is, Of een thriller. of een musical. Of een documentaire. Bij ons kun je low-cost films maken die actueel, Brutaal briljant. en snel te realiseren zijn. Dat kost toch geld? Ja, een beetje. En daar gaan we zelf naar op zoek. Wat is het venijnen van Suitcase Cinema dan? Wat denk ik Suitcase Cinema doet, is de macht naar de maker brengen. En hoe korter zeg maar de lijn is tussen makers en kijkers, hoe beter. En op dit moment zitten we op een soort van tweesprong. En in het oude systeem dan zit er tussen die kijker en die maker zitten een producent en een distributeur en een bioscoop-exploitant en noem maar op. En nu kan je eigenlijk gewoon via internet, via YouTube en via Vimeo en via onze site ook meteen je content zo aan het publiek aanbieden. Ik geloof daar heel erg in, dat samenwerken en samen dingen maken. Co-creation heet dat met een deftig woord. Het zijn allemaal bewegingen die veroorzaakt worden door internet. En dat je nu zelfs vanuit Amsterdam of zelfs vanuit Poppingawier of met Slawier, dat je iemand in Amerika of in Australië kan samenwerken. En daardoor gaat de hele wereldorde veranderen, denk ik. We zijn eigentijds En onafhankelijk. en op zoek naar gepassioneerd talent. De toekomst is van ons. En van onze verhalen. Jij zult het niet koud hebben in de ochtendbouw. Een beetje concentratie, mensen. Sorry. Wat is nou je probleem? Liefje, ik kan 2,5 minuut. Als ik het niet meer trek, schop ik je heus wel in je ballen. Ja, weet ik. And the trees, they whispered in the sun, in the golden light of noonday. Joris zijn ouders hebben altijd de grote stimulators geweest bij het ontwikkelen van zijn filmdremen. Ze binnen uit elkaar gaan doet Joris stretje weer. Zijn min bleef in Poppenwier ween en zijn huid verhuizen naar Snits. We hebben alleen een SCART-kabel nog nodig. Waar heb je die dan? Nou, heb ik niet. Wat dan? Kabels. Zeg leuk hoor. Nou, even zoeken. Hij wil niet stoppen. Ja, je doet er veel tegelijk. Nee. Hey, ik heb ook hier nog een andere. Ja, pak maar. Zal ik die even doen? Even pakken. Oké. Dit is al het ruwe materiaal van het filmpje wat ik op de NHL had gemaakt. Oh ja. Oh, hier. Dit is leuk. Dit is Douwe weer zeker. Douwe. Oh ja, dit is dan volgens mij de laatste scène dat wij elkaar afmaken. Kijk eens aan. Ja, want dit is een beetje de link tussen ons beiden net, Joris. Ja, hier ben jij... hoe oud was je hier? Jonger. Ja. En het staat een beetje in onze Quentin Tarantino-tijd. Dus het ging over maffia en over schietpartijen. Maar hier kijk eens aan.
Oh ja, hier schiet je mij dood. Hoe kon je? Wauw. Niet overtuigend trouwens, hè? Er moet nog een knal onder in de montage. Ja, precies. Ja, het was een hele leuke tijd, omdat we gingen met een heel vast clubje met Douwe, met jou en met Peter van de Noord. En met Dagmar en nog een aantal gingen we gewoon steeds filmpjes maken. En die mensen zie ik nog steeds ook wel. Dus, en die zijn ook nog steeds bezig. Ja. Nou, kijk. Het is best wel een experimentele montage. Ziet die fascinatie voor film er al betiert in bij Joris? Nou, ik dacht het wel, ja, zeker. In die tijd had ik ook een cameraatje. Gewoon een eenvoudig Sony Handycam. Maar zo gauw het er was, heb ik ook altijd leuk gevonden. Om het een beetje vast te leggen. En foto's, ook altijd veel gedaan. Dus in die zin is het wel... is er wel altijd geweest, hè, Joris? Ja, wij waren wel ook een van de eerste families met een camera, volgens mij. Ja, zo herinner ik het me ook, ja. En dan ik monteerde het dan zelf gewoon op de videorecorder. Dus dat zaten ze ook bij. En een beetje terugspoelen en dan weer op stop. Natuurlijk wel er geen echte montagetafels, dus het werd gewoon op de videorecorder stop. En dan moest hij weer even verder spoelen. En zo monteerde je dan wat. Joris had het zeker net van een vreemde. Nou, heb je het van een vreemde? Ja, kom op, man. Heb je het van een vreemde? Ik dacht het niet. Die andere foto. Kijk, dit ben jij ook op het sportveld met Taco, zeker? Ja. En die vind ik ook schattig. Toen had ik nog een sixpack. Ik was hier als een soort van regisseur of zo, naar de televisie aan het kijken. En ik weet nog dat ook Indiana Jones en zo ook heel vroeg al heb gezien. Hij was altijd wel jong geïnteresseerd in televisieprogramma's, dus filmpjes. En daar kon hij heel geboeid naar kijken. En later heeft dit zich wel ontwikkeld doordat ik een advertentie in de krant las. Of dat er figuranten gevraagd werden voor worden soldaat. Waarvan ik dacht, nou, dat is wel een leuke ervaring. Dat werd opgenomen in Warns. En toen dacht ik, dan moet ik cameraman worden. Maar toen ging ik me erin verdiepen en toen kwam ik erachter dat je als regisseur ook nog weer een keer mag zeggen hoe het eruit ziet. En dat je ook mag zeggen dat je eigenlijk de artistiek directeur bent van het project. En toen dacht ik, dan moet ik dat gaan doen. Waarom niet Amsterdam en Suitcase Cinema? We gaan nu even naar de andere ruimte. Daar zit Tim toevallig te werken, heel druk. Toevallig? Ja, we zitten er nog maar 2 weken in, dus het is nog een beetje in de inrichtingsfase. In principe hebben we het nu met z'n drieën opgericht. En Tycho is heel druk aan het draaien. Dus we zijn vooral met z'n tweeën het hele bedrijf aan het runnen. Eigenlijk vinden al die ideeën wel zijn oorsprong in het hoofd van Joris. Dus ik ben er wel vanaf het begin af aan bij en ik denk mee. Maar uiteindelijk komt het allemaal uit zijn hoofd. Ik denk dat Tim die is iets zakelijker en iets scherper wat dat betreft. En ik ben iets naïver en vooral met de creatieve kant bezig. En ik ben vooral met de online internet kant bezig. Maar hoe langer je in een vakgebied zit, hoe meer je binnen de mogelijkheden gaat denken. En Joris denkt nog heel veel binnen de onmogelijkheden. Dat is denk ik wel een kenmerk van iemand die upcoming is. Dat is goed. Ja, dat is supergoed. Ja, tuurlijk. Het is vast fantastisch. Het kost je alleen heel veel energie en tijd. Omdat er ook heel veel dingen niet kunnen. Maar ik denk wel dat het voor heel veel rijke ideeën en een mooie toegevoegde waarde in Medialand kan zorgen. Ja. Dit soort gasten. Ik ben heel dankbaar dat ik zo iemand naast me heb. Ik heb nu helemaal voor gekozen om voor de dingen te gaan die ik het allerliefste doe. En daar steek ik heel veel energie in. En alles wat daar nog bij komt, dat is een leuke extra. En ja, god, het geld maakt niet zoveel uit. Ik moet de huur betalen, maar verder
hecht ik daar niet zoveel waarde aan. Jij denkt dus toch wel regelmatig naar Omroep Friesland televisie, juist? Ja. Vertel. Ik heb een UPC-box en dan probeer ik toch wel even een paar keer per week eventjes te kijken naar het nieuws en naar de commercials. Want? Het zijn met heel veel liefde gemaakt, maar niet zoals wij het maken met heel veel geld en zo. Dus dat is dan soms gewoon genieten. Hartstikke favorieten? Ja, ik vind Bedri de Boer, Good Quad, Net Duur, dat vind ik de leukste. En voor de prijs, hoe zit ik al met de lippen? Kom nou, naar de Grutte winteropromming bij. En er is nu een hele mooie, die is van I'm Bad. Wat maakt de joje? I'm bad. Bad? Oh, dan ben je bereid. Dat is ook geniaal, dat is TV Oranje. Nou, het is nu toevallig een beetje een goede clip, maar er komen altijd hele slechte clips op. Deze, dit is wel echt feest. Het is nog heel moeilijk om een hele slechte clip te maken. En hier komen ze aan de lopende band voorbij. Maar en waarom vind je dat leuk om daarna te zien dan? Nou, er zit... dat zijn... kijk, ik maak filmpjes voor mijn werk en ik ben daar al heel lang mee bezig. En vaak zijn de artiesten hier, die hebben dan een oom die ook een camera heeft en ook wel kan filmen. En dat is, met heel veel liefde wordt dat dan gemaakt, maar zonder zeg maar een soort basiskennis van wat wel werkt en wat niet werkt. En dat is heel charmant om te zien. Daar sta je dan. Een doodgewone dag. Geen mens had kunnen voorzien dat dit de dag zou zijn waarop de hele mikmak zou samenvallen. We binnen weer jaar verder. De zaken staan er nou heel oors voor. Er rennen een soort projecten en daarom is het volle bak op het kantoor van Suitcase Cinema. Wordt hier veel te klein, ja. Dat is voor mij heel erg opgesloten. Ja, we zijn we hebben stagiairs en we hebben extra mensen erbij om alle nieuwe projecten te ondersteunen. Wat we eigenlijk hier doen is creatieve concepten bedenken die op allemaal platformen zich afspelen. Dat noemen ze transmedia. We noemen onszelf storytellers. Maar dat zijn we eigenlijk in essentie. We willen gewoon verhalen vertellen, mooie verhalen vertellen en mensen meenemen in die verhalen. En dat is waar we het meeste van genieten. En nu met alle technologische mogelijkheden is dat wat we kunnen, wat kan, zeg maar, via internet. En we kunnen de hele wereld bereiken en we kunnen mensen meenemen in spannende verhalen. Ook in dat je hem zo uitbreid bent. Ik bedoel, vorige keer toen ben je toch eens in stagiair en ben je met de geren. Maar is het gewoon op projectbasis of zo? Of dat de zaken gewoon goed gaan? We zijn gewoon hard aan het werk. En we worden door heel veel mensen gevraagd om ons werk te doen. Het kunstje wat we kunnen. Dus, het is eigenlijk gewoon dat we hard werken en dat mensen het tof vinden. Dus we moeten wel uitbreiden. We hebben nu al een te klein kamertje en we moeten eigenlijk weer gaan verhuizen. Wat is er nou heel verhoor van de eerste keer dat ik die sputs en nou voor die? Die eerste keer was gewoon op een filmset, dansfilm was dat bij Val. En daar was ik nog gewoon bezig met het maken van film. En nu heb ik transmedia ontdekt als middel om je verhaal te vertellen. En dat is nog een stapje hoger eigenlijk. Dus dan doe ik de regie over social media, maar ook over film en ook over gaming en over locatie, noem maar op, evenementen en zo. En dat is eigenlijk nog spannender, omdat je daar mensen nog meer mee kan activeren. Er is hier een spiegel. Joris Hoebe die staat op het punt om door te breken. Maar het is nu nog eventjes roeien met de riemen die er zijn. Ja, je ziet het toch niet helemaal goed, hè? Het lijkt een soort zoon van een nazi-officier, weet je. Plop! Io vivat, io vivat. Hoor niks. Dat kan harder. Zingen, Veut.
wordt wel hard gewerkt, hoor. Ik denk dat we gewoon uit moeten leggen dat we in een overgang zitten van, naar een andere stuk. Heb je in alle dingen best aan de gang best op dit moment? Ja, we zijn met heel veel projecten bezig en daarvan zijn... sommige zijn onze eigen initiatieven en sommige zijn in opdracht. Dan weten we op dat moment kunnen we 3-wit gewoon bellen. De projecten waar we nu het hardst aan werken zijn is Feuten op dit moment even. En Doe maar Dave. Apres-ski. Ik wil niet naar de apres-ski. Hey, ik wil niet naar de apres-ski. 2 jaar geleden met cabaretier Henry van Loon hebben we bedacht om een levenszanger in het leven te roepen. Dit bestaat online, via YouTube en het is ook op tv geweest. En nu gaan we een nieuw jaar tegemoet waarin we vertellen dat hij eigenlijk een loser is en dat in de goot zit. Eigenlijk, hij woont in een klein caravannetje. Hoe heet je? Ik zei, doe maar Dave. En hij wil heel graag naar Volendam, naar zijn helden, Nick en Simon en Jan Smit. En wij volgen hem het hele jaar. Maurice, je bloedeigen zoon. Vergeet jouw gezicht niet, hoor. Staat op het punt om prezes te worden. Met een hele grote fout namelijk. En nou zit hij op de biechtstoel. En Feuten? Ja, Feuten, wij noemen het is HC Mercurius. Ja, dat is een beetje een ingewikkeld verhaal. Ik speelde in Feuten, hè? Wist je dat? Waar lees je dit? De acteurs van de serie Feuten die willen heel graag iets meer doen met het publiek. En in die vorm gaan we nu wat filmpjes maken. En je gaat dan Amsterdam in of zo? Of wat, Ja, we draaien hier in het kantoor en hier op de straatjes en in een studentenhuisje verderop. Doen we een BH'tje aan? Ja, eigenlijk wel, hè? BH'tje. Hij mag wel eventjes... Nee, dat gaat heel makkelijk. Oh shit, ik ben verliefd. Ik ben verliefd, zag je dat? Maar komt er een soort druk om de komende tijd? Ja, het is nu al super druk, dus, en het wordt alleen maar drukker, denken wij. Ja. Goed, nice. Nou, zeker in deze economische malaise zijn wij juist tegen de stroom in aan het gaan. En dat werkt heel goed. Mensen vinden dat heel tof en willen graag met ons werken. Dus dat is alleen maar goed. Hey, poppetje. Dit is echt Suitcase Cinema. Gewoon 2 fucking kleine lampjes. Poppetje. Ook voor lelijke wijven is er plek bij HC Mercurius. Ook zo'n leuke avond gehad. Ook als je helemaal kaal bent, totaal bleek. Het Filmfonds moet het met 10 miljoen euro minder subsidie doen. Een kwart van het huidige budget. En dus zoeken filmmakers naar nieuwe manieren van financiering. Minder geld betekent ook nieuwe kansen, zeggen ze bij Suitcase Cinema. Joris Hoebe, Tycho Gernand, Tim Murk. Het kantoor is anti-kraak. Dat kost alvast niet veel. Het is wel heel ingewikkeld om zelf op zoek te gaan naar geld. Maar we zijn eigenlijk heel brutaal geworden. En we gaan met iedereen praten. Met fondsen, met omroepen, maar ook met bedrijven, met reclamebureaus. En we doen aan crowdfunding. Het zijn allemaal nieuwe initiatieven waardoor je aan geld kan komen. Zo zeg ik dat je Saroen september ook nog in het NOS-journaal voorbij komt. Ja. Dat is wel mooi opsteken, toch? Ja, dat zijn leuke dingen. Wat ik al zei, ja, we proberen tegen de stroom in te varen. En dat vinden heel veel mensen dat interessant en tof en willen dus aanhaken. En dat merken we bij alle projecten die we doen. En grappig, hij heeft gisteren een paar filmpjes gemaakt voor dat hele... die acteurs van Feuten die we aan het helpen zijn, waar ik er een van ben. En hij pakt gelijk zo'n camera altijd in de hand. Dus gisteren dacht ik wel, hij is wel echt ook een filmmaker. Het was gewoon heel erg goed wat hij maakte. Dus we hadden allemaal leuke filmpjes bedacht. Dus allemaal heel erg improviseren met hun. En vanaf het moment dat Joris erbij was, pakte hij de camera en werd het eigenlijk gewoon kunst eigenlijk. Ik ga gewoon lekker door met waar ik nu mee bezig ben, zolang ik dat leuk vind. En waar dat heen gaat, weet ik niet. Ik heb wel zo nog mijn wensen. Iets voor een nog groter publiek maken in het Engels. Of in Nieuw-Zeeland, of in Londen, of in Los Angeles, of New York. Het maakt eigenlijk niet zoveel uit. Maar het zou heel fijn zijn, het cirkeltje zou rond zijn als Steven Spielberg op een gegeven moment belt.